Een unieke dag in Remung. 20 graden eind februari, wie houdt dat gedag? En het is ook een uniek jaar in Remung, want voorhand vader en zoon als prinsen van de Uhlmarkt in Tweede. Fijn dat we heen mogen zien. Dank u, dank u. Ja, met de prachtige weer staan we heerlijk boeten. Iedereen zit nog op het terras, dus het kan helemaal kapot voor vandaag. Het zou ze zich toch voor de optocht wensen, of niet? Zeker. Ja, En wie is dat nou met pap erbij? ja leuk. Luppen dich net een beetje in de weg? Nee, dat niet. Dat niet. Hij voorhand gehoord dat dit de leukste show van de ganse week geweest. Dat zachten ze in Venlo, maar ik ga begrijpen dat dat hij is. Ik ga uit de Rotterdamse haven een flesje wodka om dat straks te vieren. Vindt dat nu echt zo leuk weer? Drinken we zo strak oen? Is goed. Of misschien wel 2. Misschien wel 3. We gaan naar binnen. Vastelovend het gasten! Nu boemen met ons in bootje, vastelovend vieren op de Maas. Vandaag, hoe zijn we? Ons vlootje, dansen, vieren, zing, vertellen, zwier en spring op de B. Hey, B, B, B. Vandaag onder ons in bootje, vastelovend vieren op de Maas. Vandaag dansen, vieren, zing, vertellen, zwier en spring op de B. Hey, B, B, B. Van Eesden tot de Mokerij, hoe is de boot? Ja, van Suntus in Remung. En hij is het hartstikke gezellig met natuurlijk de Uloed Remung. De donderbulken zijn hij. Dankie Graf. Van alles gaat geen optreden. De prins doet heel. En de oud-adjudanten. En een bomvolle show. En waarom Zunver in Remung? Omdat Remung de prachtigste stad hij in de buurt is. Kijk maar eens. Heb ze weer die foto's allemaal gemaakt? aan. Dat zijn foto's, jongens. Ze willen ze niet weten. Kijk eens aan. Een mulke voor Remung, jazeker. Weer zonnie, ja. Ook En ballonnen, hè. Dat is goed geel-groen al een beetje. Oh, de prachtige Sint-Christoffel. Heerlijk. Op de maat, hè. Oh, de uur, ja, dat is de uur. Is de uur alweer door? Ja, jongens, dit weer in een show. Dat is onvergetelijk. En die ganse stad is verseeld. Met vlaggen, vlaggen, vlaggen. En nog meer vlaggen. Zing, Oh. vertel en zwier en spring op de B. Hey, B, B, B. Van Eesden tot de Mokerij, hoe is de boot? Hey! Tijd voor muziek uit Remung. Hij is Rezi Kouwman. Oh, wacht, ik moet even de microfoon. Het is allemaal live Ze natuurlijk. verwisselen mij dukken met Beppie. Ja, ik snap Maar het. daarvoor Ja. heb ik nu de hoog hakken aan. Ik denk, dat komt niet nog een keer voor. Wat zuurt ze nu goed, Rezi? Dank u. Nou, dan gaan we. Speciaal voor de Ula. En de Uul der. Oh, oh. We zijn weer wakker nu. En de Uul der. Oeh. En het ding goes alle straten. We zijn weer wakker nu. Nu is de tijd gekomen van lol en van plezier. De uur is weer wakker, je hoort zijn stem nu weer. Kom leveren muntje mensen, slaat nu de hennie heen. Want het is weer vastelovend, de uren bijeen. En de uren, we zijn weer wakker nu. En de uren, en het klinkt door alle straten. We zijn weer wakker nu. En de uren, we zijn weer wakker nu. En de uren, en het klinkt langs alle straten. We zijn weer wakker nu. Hoi! Oh, applaus voor Rezi Kouwmans. Rezi, kom er even bij alsjeblieft. Kom er even bij. Kan hij nog even nu? Ja, leg de microfoon maar neer. Maak ze dit van mij kallen. Nog wel een keer lekker. De prins op de stiletto hakken. Has jubileum dit jaar. Lang zittende prins ooit, hè? Ja, 20 jaar. Ik ga voor straks over durchkallen, maar ik moet toch eerlijk verklappen. Ik dacht, toen komt ze op Roggel. Hoe droggel? Ik heb ze niet uit Roggel. Nee, ik kom van halen. Oh, nog erger. Dat is aan de andere kant van de Maas. Dat is beter. Kijk, daar wordt die prachtige zonsondergang wordt. Dat is halen. En daar is een café, hey. Is die strak open?
Nee. Ach, je doet Oh, even toch even Hey, openmaken. hallo, ik moet toch hier Ik zijn? duur dat even open. Nee, ik kan me niet opsplitsen. No, Nee, no, nee, no, nee. no. Nee. Nou, Dus in de boer in de tuin liggen. ik vroeg Rezi nog een keer. Lekker dan. We gaan quizzelen. Mag ik de hoerigheden vragen om aan tafel te komen? Want dit is prins Johnny van de Donderberg, Donderbulkes en prins Mark de Tweede. Heren, God rustig zitten. Dit is Prinsen Quizzelen. We maken kennis met Remung Oh, maar en ga sneller omgeving zitten. door een quiz met meer keuzevragen. Het is eigenlijk simpel. Wensen Dings het goede antwoord gehoord aan, rams op de bel. En ik geef ze antwoord. De winnaar had gewonnen. De verlezer, de lut een veer en zet sorry op camera. Op de camera dadelijk. Wil je voor de bel even testen? Probeer even of het deed. Ja, de bel deed het. Goed zo. We beginnen met vraag 1. Een van de oudste Remungse liedjes is de Münsterpleinwals. Maar wie zingt dat? Is dat A. Jacques Lomme? Is het B. Truus Lomme? Of C. Pierre Lomme? De titel lukt. Sorry? Jacques Lomme. Is fout. 1-0 voor de Donderberg. Pierre Lomme worden. Ja. We hadden een vraag over de Donderberg. Welke beroemde L1-presentator is opgegroeid op de Donderberg? Is dat A. Maarten Bonnemeyers? B. Schraap Puts? Of C. Pieter Kiewiet? Fout, het is Pieter Kiewiet. Het is 1-1. Dit is de beslissende vraag. Wanneer is de vraag? Wanneer wordt de allereerste statie voor statie? Wordt dat A in 1999, B in 2001 of C in 1998? 98. En dat is goed! De U had gewonnen, dat betekent dat Soes sorry moet zagen op dit. Sorry. Dit wordt Prinsen Quizzelen. Ja, Bart kan toes op zoek naar de chauffeur van Beppie Kraft. Oh, de Dat chauffeur. wil je even zoeken, hè? Even denken, hoe zou dat kunnen zitten? Dat is lastig, hoor. Het is even zien. Ik moet een beetje in een niet verkleden moet ik hebben, natuurlijk. Even denken. Doe best niet de chauffeur van Beppie, of wel? Nee, dat doe ik niet. Maar volgens mij best doe het wel, of niet? En dat ben ik wel, ja. Doe best, ik heb hem gevonden. Even denken, moesten doe ook de gans zien in de auto de muziek van Beppie luisteren? Nee, dat heb ik niet. Verloester eigenlijk alles. Alles wat... Wat niet van Beppie is. Wat niet van Beppie is, dat loester jou. En wat vertelt het dan met ik zo vuur af als hij herkomt? We vertellen los van alles. Maar dat blijft dus tussen ons twee, hè? Ik kan toch wel één geheimje vertellen? Nee. Ja, ik ga eens een geheimje. Want dat nu bijvoorbeeld gaat later op de avond is, dan, ja, goed, dan wil het wel eens een nikkersje maken. Dan wil het even een beetje slapen. Maar het snurkt niet. Het snurkt niet? Echt niet? Ja, maar dat is al van al die jongen, dan geven ze vanzelf snurken toch? Of niet? Nou, daar houd ik ook een beetje toezicht op dat dat in het begin van de avond niet te veel werd, snap je? En ja, regelmatig. En stop ze- Een stop- glasje water. Dus. Ja, een glaasje water. En stop ze hem dan ook toe met het pyjamaatje aan de tankpot? Nee, en zo dan? nee, dat ook niet. Ik breng hem wel fijn pas aan de deur en dan zie je dat het naar binnen is en dan vertrek ik wel. Dankjewel. De chauffeur van Beppie! Ja, Beppie, moet ik trouwens, is het camera technisch beter wanneer ik even op de knie ga zitten? Ik geloof wel, hè? Ja, Oh, het zeker. verloren is zo Hoppakee. verloren. Ja, is ook veel beter. Dat ik nog eens voor een vrouw op de knieën zou gaan, is ongelooflijk, hè? Beppie, als net die chauffeur aan het woord gaat, u verdicht. Ja. Moest er nog ergens op terugkomen? Ja, ik had eigenlijk moeten zeggen, Beppie, drink je een jongen? Die drinkt water. Oh, dat is een trucje, geloof ik, Oh hè? ja, dat is een trucje. Ja, absoluut. Beppie, Niet altijd. voorhand, ja goed, ik had met onze kapitein gekald. Het is eigenlijk zo, hè. Du hast ooit, verleggen op de Vul- Maas, vul du hem hast komen. een ongelukje gehad met Ik voel water. hem komen. Laat even kijken, laat even gaan Ik voel hem komen. Zwemvers, juist ik dacht dat. Blauwe voer alweer. Ja. Ja, je zegt sorry, schat, die gaat hem niet nu, die moet die kon zwemmen. Ja, precies. Daar gingen ze. En maar zo ver komen. Ja, want dit is kapitein Rob, die maakt het zich zorgen. Oh, Beppie komt, dan moeten we voorzorgsmaatregelen nemen. Dus dit is hem, hè? Jezus, binnen 2 mannen op de knieën vanavond. Ja, hier nog op de knieën. Ja, maar zeker. Oké. Je baat me dit iedere dag. Beppie, joh. wat best nog goed bij je stem eigenlijk? Ik ga niet in deze fase wel eens heel zo goed. Wie deed ze dat? Rusten. Die ze gewoon lekker lang in bed liggen. Lekker in bed blijven liggen. Ja, dat is echt goed. En in de auto heb ze net gehoord. Hey, Ja. zullen we eens kijken of het nog echt een beetje klinkt? Ja, Want de leuk. soundcheck wordt echt Rob, ongeëvenaard neem dit fantastisch. ding maar weer met. Kom mee. Kom maar met. Kom er vast voor jullie. Beppie Graaf, dames en heren. Beb, kom even weer mee, want dat is Kom toch maar doen. wat jullie allemaal. Ik zou het leuk vinden, we zitten natuurlijk op het water, Ja. op de Maas, hè, 16, hè. Als we dan doen met dat water van de Maas is een beer verhangen, zeg maar, dat liedje. Kent je dat nog? Ja, dat is wel van de Eerste Wereldoorlog, maar allez. Het water van de Maas Zeg maar met toon in speelbal. Lekker beerbal. Schuimen beerbal. En wat deed ze dan? Ja, dan zat ik aan de kant met een beerglas in mijn hand. Want dan was ik
niks van. Je moet dat een beetje beter bij doen, hè. Het zingt dat vuurlichtje. No, no, no. Nog eens even aan. No, no. Dat is beter. Dat gaat veel aan. Er staat nu een zwoer, wat zegt tegen Klaas? Dan zorgste godsgansen daar aan de Maas. Blauw, blauw, blauw. Is het water in de Maas, doet toch in het beerwaar. Lekker beerwaar, schuimen beerwaar. Ja, dan zat ik aan de kant met een beerglas in mijn hand. Want dan was ik aan de Maas de beste klant. Ja, dan zat ik aan de kant met een beerglas in mijn hand. Want dan was ik aan de Maas de beste klant. En dan kunnen we het weer, hè. Dan kunnen we het weer, hè. Met de vest. Oh ja. De vers in de Maas zou nog lekkerder zien. Ja! No, no, no. Totdat dan gans in de olie zou zien. Blauw, blauw, blauw. En als het Water in de Maas doet toch iets beerbaar. Lekker beerbaar. Schuimen beerbaar. Ja, dan zat ik aan de kant met een beerglas in mijn hand. Want dan was ik aan de Maas de beste klant. Ja, dan zat ik aan de kant met een beerglas in mijn hand. Want dan was ik aan de Maas de beste klant. Ja, zeker. Beppie is op de boetezitting. Die grote traditie intussen in Venlo. En dan zoals Rezi Kouwmans net openen met het 20-jarig Prinsenjubileum. Dat had ook een verhaal op de boetezitting. Kijk met. Ik zou die prinsen hier willen vragen. Kom een stapje naar voren en we gaan hem onthullen. Wij wordt de nieuwe prins van de eerste trouwens van de Juk School. Nog voordat het jaar 2000 is. Ga voor je de prins introduceren. En geloof me, dat wordt lachen. Dag overheer. Ja, daar is ze dan, daar is ze dan, daar is de nieuwe prins. Het plan van Michael Oedelot Europa als prins, ja, ik weet tenminste, ik meen dat ik dat wist, dat dat sowieso al de laatste keer zou zijn dat Lei Meijsen de Zoepkool zou presenteren. En dan waren er het idee van, nou dan moeten we er een beetje een duo, dan moeten we een beetje een happening van maken. En Lei is ook nogal einde dit tegen de gevestigde orde een beetje stamde. Dus vervonden het toen al in 1999, en dat vind ik nog steeds trouwens, tijd voor een vrouwelijke prins. Dames en heren, hier staat er dan de nieuwe prins van de Zoepkool! Toen, in 1999, ja, want daar heb ik er heel veel commentaar op gekregen. Want ik weet dat toen was in Kullen een prins. En de pakken, dat waren te groot. En hij ze dat met elastieken vermaakt. Dat hem die box niet afzagde. En toen is hem een teeltbal klem gaan zitten. Heel zielig. En is ze aan geopereerd. En het was eigenlijk net gebeurd voordat ik dus prins werd in de Zoepkool. En wie ze toen repen van proclamatie, zei ik natuurlijk, ik prins Rezi, ik weet het nog woordelijk, ben net zo'n goeie prins als alle andere prinsen, alleen een beetje de bul gaat hoger zitten. En dat hij van Kullen ook her gehad, want zo'n pak zit niet lekker. Wij prins Rezi de Eerste. Vind je dat zo'n pakje kut zit? Maakt niet goed. Mich kan niks dwars zitten, jongen, dat is één voordeel. Tweede voordeel is dat ik kan zeggen wat ik wil, want ik huur bij nemens, dat is ook leuk. Daar was ik toen wel boos over, geloof ik.
Dat heb ik wel jarenlang, vond ik dat eigenlijk wel ongepast. Ja, ik kan me dat niet precies herinneren wat het fragment was. Maar ik kan me wel herinneren dat ik dat gewoon een niet gepaste scène vond. Ja, en dan kan je zeggen wel een oude lul, maar dat kan. Oei, dan zeg ik ook eens wat je niet mag zeggen bij de boetezitting. Daar ben ik nog echt jaren met achtervolgd dat ik kut had gezag op Limburgse televisie. Ja, dat is ook shocking geweest voor het publiek, want Rezi houdt natuurlijk lak aan alle conventies. Daar is ook cabaretière voor. Ja, daar wordt het publiek toch niet zo van gedeend. Dat vond ik wel jammer. Ik was een ongeleid projectiel en ik heb ook echt 3 of 4 jaar helemaal niks voor L1 mogen doen of kunnen doen. Of nee, meneer Houbewaar vond het verschrikkelijk. Ja, op een of andere manier viel dat toch niet goed. Denk ik, ja, jullie, wat zit je toch allemaal raar haspelen, want zelf gebruik je dat woord ook niks genoeg. En ja, ik zal niet zeggen iedereen, sorry, maar... Ja, nou ja, Rezi heeft later nog vele malen meegewerkt aan de uitzendingen van L1. Dus het is ook niet zo dat het een eeuwig verwijt is. Ja, een beetje anarchie in de Vasteloven. En soms moet het toch kennen. Daarachter, trouwens, achter die flesje drank die ze nu ziet, daar werd gikkere dag de top 11-11 gemaakt, is 's middags vanaf de boot. Daarachter de radiostudio, nu is het leeg, maar 's middags kan ik je vertellen, met het zonneterras erbij is het super gezellig. We zitten inmiddels in de sturen, wensen de camera 3 kunt ze door vanzelf goed, met Vastelovens historicus en oud-prins Hugo Luit. Hoe het heel dag, Hugo? Goedenavond. Ik zou er even na te denken. Daar is natuurlijk allerlei rangen en standen. Prins, hoe is je overal? Waarom noemen ze hem net gewoon koning? Dat is eigenlijk het hoogste wat het giet, hè? Ja, dat is een leuke vraag. Daar heb ik mezelf al een keer druk over gemaakt. Wat we nu weten is dat we de carnaval in Kullen opnieuw op live ingeblazen hebben. Eigenlijk begin van de 19e eeuw is dat geweest. Toen wilden ze een koning carnaval doen als centrale figuur. Maar omdat de Pruisen, die hadden net Kullen veroverd, zeg maar, dat Rijnland was bij haar gekomen. En dat mocht niet van de Pruisen. De Pruisen vonden dat majesteitsschennis. Dus toen moest je dan eens bedenken. En toen is er uiteindelijk er held carnaval uitgekomen. En later hebben de Pruisen een keer oorlog gehad tegen Frankrijk. En dan waren natuurlijk heel veel helden gesneuveld. En toen moesten ze weer anders verzinnen. En dat is uiteindelijk prins geworden. En daar zitten we nog altijd met. Ja, vlak nadat de Pruisen Kullen veroverd hadden, bestoe prins geweer in heel. Hè? Wanneer is dat geweer? Er worden nog depe televisies. Hè? Ja, er worden wel depe televisies. Je hebt er nog in het zelfs. 1993 ben ik prins geweest. Ja. En dat is natuurlijk het jaar van die leer. Is de Vasteloven nooit meer zo schoon geweest wie toen? Nou, dat is wel... Als ik een ouder word, dan leer je opdruk. Maar die eerste paar jaar zeker wel. Dan is het eigenlijk allemaal maar een beetje een magere afspiegeling. Maar als ik een ouder word, dan leer je het ook wel relativeren. En dan is eigenlijk ieder jaar weer het zijn eigen kwaliteiten, zeg maar. Dat is dus nu bij de oud-prins. Die jongens kennen het allemaal niet loten, dus die verenigen zich. Er maken ook leuke leedjes, zo heel veel strak meer over. Even kort, er zijn tradities bij u. Is even de bol hoort, want ik hou een steek van. Nou ja, dat zit eigenlijk de meeste hebben, of allemaal misschien wel, hebben ze een steek. Alleen weer hebben dus een bollenhoed. Dat kwam weer die opgericht werd in 1984. Dat is oud-prinsenclub eigenlijk. Toen vond je dat een beetje, dat zou misschien verwarring met de Roof van 11 kunnen brengen. Zeker als het om het bestellen en rondbrengen was. Omdat het goed gezegd te houden, dat degenen wisten wat ze moesten afgeven. Hebben ze een bollenhoed gekozen. En ja, tot is eigenlijk stomme verbazing, maar er gaan ook wel eens discussies over. Ik vind iedereen net hartstikke leuk. Dus we houden hem voorlopig nog, de bollenhoed. En dan nog één ding wat de hele oud-prinsen uniek maakt. Een traditie, gaat wat er dood of juist net? Nou, kijk, ik kan zeggen, de oud-prinsen, dat is denk ik overal zo, die moeten ervoor waken dat de prins van dat jaar, dat hij in een zwart gat valt. En wij hebben dat gesymboliseerd, zoals de prins in heel als hij aftreurt, dan is er echt een zwart gat voor gemaakt, een 11 meter lange tunnel. Pikduister. En daar moet hij doorheen kroepen, onder een luid gejoel van alle aanwezigen natuurlijk. En aan het eind van de tunnel is normaal, schijnt tot de zon, maar bij ons is er de beker der smarten. En dan moet er dan ledigen, dat is een halve liter. En dan is er bieden oud-prinsen. Ja, dan mag je ook met alle liedjes van u met zingen. De liedjes wel, moeten wel eerst zo moet de beer ronddragen. Want anders dan weten we niet meer anders dat moet doen. Dus, het is een soort Rodi. Ja, eerst Rodi, eerst nederigheid en dan pas, ja. De hele oud-prins is strak nog op de buurt. Nu is er bij Bart volgens mij van alles te sjoenkelen en Ramon gaat zich gewoon eraan pakken, toch? Ja, we gaan weer sjoenkelen, mensen. We gaan weer sjoenkelen. Met een liedje van Beppie, De Nacht Erover. Ja, oh, dat kent je wel, zeg maar. Op zoek nog het
met geluk kom ik dich tegen. Die dronk schat aan de bar, was schat verlegen. Ja, heel verlegen. Ik word al gauw op dich verliefd, dat wil ik weten. Ik zag, stel tegen dich, blijf maar bij mij. Leg over. De nacht is nog zo lang, kom in mijn arm. Tot ik dich eens voorbij en in schatten warm. Als ik dich zie, dan wil ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met dich gelukkig zijn. Wie de kippenvel man. In dich vond ik de maan voor heel mijn leven. Die ik met heel mijn hart leefde kost geven. Ik was zo blij tot ik dich zag. Ik heb dich nuttig. De wet tot ik niet meer zonder dich ken. De nacht is nog zo lang, kom in mijn arm. Tot ik dich eens verwin en in schatten warm. Als ik dich zie, dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. En zien we met z'n allen op de boot zingen! Ja, la, ja, la, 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 ja, la, la, la. Wat een feest! Ja, la, ja, la, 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 ja, la, la, la. Nee, dat is maar twee. Als ik dich zie, Dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. Reken maar dat in de top 1111 staat De Nacht, samen met nog 1110 angerleedjes. Bijna alle nu met een eigen verhaal. En voor één van die verhalen gingen we naar Venlo. Wat is het fantastisch dat de thee bestaat en dat er nou ook nergens anders meer een breid. Ja, het melodietje was natuurlijk hoops, is gebeurd. Het bleek inderdaad het ultieme vastelovensliedje te zien. En niet alleen voor dit jaar, maar nu zien we 9 jaar verder en we kunnen het zingen en het wordt opgezet. En na de eerste moord is bam, meteen de ganse zaal weer los. Het vernieuwende en het grenzen opzoeken binnen de vastelovensmuziek, dat is eigenlijk begonnen met Heftig Glazer in de Log. En dat liedje had een structuur wat in die tijd niet wordt toegepast bij het traditionele vastelovenslied, wat eigenlijk 99% van de liedjes in Limburg was. De glazen in de lood, gaan we zien met mangenoot en dansen op de leefmies in de nacht. Daar zien we dus inderdaad wat baanbrekend in geweest toen, door tempowisselingen toe te passen, andere muziekinstrumenten, doedelzakken erin, een blad van 2 refreinen, 3 refreinen. We deden gewoon alles anders dan wat men gewend was. En die liedjes die erna zijn gekomen, daar ben ik die grenzen verder gaan opzoeken. Omdat we merkten dat het publiek, die waren er kapot van. Wat we ontzettend voelden, door juist het contact wat we met het publiek hadden, van dit moet een liedje zien, het gaat over de emotie
wat de echte vastelovensvierder op dat moment ergens in hart vult. En dan op het moment dat het gewoon gezongen wordt. Dus als we een liedje zingen, dat mensen het keihard meezingen, maar ook veulen wat ze zingen. De stap door het andere soort vastelovenslied had ik heen mee gezatten. En natuurlijk heb ze de onzekerheid van pikken ze dit. En toen hebben we bedacht om de dansschalen van de boeren Rood en Tegelen in dat instrumentale gedeelte een traditionele dans op te voeren. Om op die manier ook visueel duidelijk te maken, dit is vastelovend mensen, want de dansbriekjes springen er zelfs nog op. De winnaar van het LVK 2010 is voor Venlo Wedree en het liedje Vandaag. We zoeten vol adrenaline en dat heb ik ook nooit anders meer meegemaakt. Ik vind het een beetje gênant, maar we kwamen door en je wordt er eigenlijk door ook alle andere kandidaten al bijvoorbeeld op de schouders geklopt van jongens, hier gaat dit winnen, dit is ook LVK. En dat kost we toen nog zelf absoluut niet bevatten en geloven. Dat is eigenlijk een team, we vullen ons gewoon een team en we hebben er ontzettend van genoten. Maar het is niet te bevatten wat er toen gebeurde. En het publiek, wie we toen de bühne op gingen, wat er gebeurde, Bedankt voor het meedoen. Geef ze nog één daarvoor een toersapplaus. De winnaars van het LVK 2010, Wedree! Ik ben er ontzettend gruus op. Ik heb er ook wel verlegen van. Wellicht merk ik de laatste jaren ook dat ik natuurlijk wat meer op ben gegaan in de massa wat dat betreft. Hè? Want ik ben niet meer de enige die trend zet. Maar stiekem ben ik er wel gruus op. En ik hoop nog altijd, en ik doe hartstikke goed mijn best, om weer wat nieuws te bedenken wat de ander nog niet heeft gedaan. Dus we werden misschien volgend jaar. Vasteloven is voor ons je van het. De vasteloven is meer dan dat. Ja, de top 11-11 op L1 Radio dendert ook richting de vastelovend. Lukt nu nog, maar wensen morgen vroeg om 10 uur de radio aanzet en voor we beginnen is dat met vandaag van Wedree. Dat is toch lekker wakker werden, zou ik zeggen. Het is pas lekker naar bed gaan. Wensen doorslager van de stad Remung van dit jaar als goed. Is steeds er veerdig vuur. Dit is Patrick Roger met Vastelovend. Met vastelovend, wat een pleitje, meetje, wat een pak. Met vastelovend, swing op het sneetje en leeft en het lang. Met vastelovend is gelukkig niet alleen, dan zijn die hongerboes het missen op de been. Niet misselijk en ga niet mis, maar het schoonste met je dat er is. Ik gooi net wie de wereld vol. Miss Holland is zo knap, maar is van zichzelf zo vol. Miss Limburg heel en prachtig, Limburgs landschap in een klein. Maar de schoonste miss van allemaal is die voor mij steekt. Miss vastelovend, wat een pleitje, meetje, wat een pak. Miss vastelovend, swing op het snuitje en leeft en het lacht. Vastelovend is gelukkig niet alleen, dan zijn die hongerboes het missen op de been. Niet misselijk en ga niet mis, maar het schoonste met je dat er is. Miss Crucis is verrukkelijk, wat een wonder de natuur. Miss Boerin niet te missen, maar die wil einde boer. Miss Brabant is zo sexy, maar die verstaat het niet. De allerschoonste mis van allemaal, die is vanavond hier. Miss vastelovend, wat een pleitje, meetje, wat een pak. Miss vastelovend, swing op het snuitje en leeft en het lacht. Miss vastelovend is gelukkig niet alleen, dan zijn die hongerboes het missen op de been. Niet misselijk en ga niet mis, maar het schoonste met je dat er is. Al dus die
Kom maar erin, Roger. Wat een flow grap. Hé, wat geweldig, de winnende slagen van de mug. Wie viel dat? Ja, heerlijk. Heerlijk. Ik ken ze ook nog een deur, maar toen ben ik van eigenlijk was het niet. Het is een beetje moeilijk, maar ik kan het met hebben. Heb je wel opgereisd? Ik heb er verloren nog 2. Nog 2 en dan met een doekkoe? Nee, ze zouden me nog bellen, maar ja, misschien zijn mijn telefoonnummer kwijt. Ik weet het niet, maar ik heb misschien nog. Maar een munt toch zeker wel? Ja, inderdaad. Allee, dat maakt er geen leuks van. Kom, zo was het wel. Dat denk ik ook. Ruud, hoe best toe zit ze er toch nog steeds? Zijn er weer op de knieën, Bart, zoals ze net geloven. Ja, zeker. Remung had natuurlijk de statie is enorm goed verstijn geworden, eigenlijk voor de ganse provincie. Maar er bestond nu 9 evenementen. En vervolgens even aan Patrick en Nevermich, of Sven, sorry, Sven Nevermich wie dat zit. Want is het geboren uit frustratie van de lui uit Remung zelf? Nee, hij is geboren uit leefde voor de Remungse vastelovend. En er wordt een gevoel en door de mensen te luisteren en te kijken van... Ja, de statie is zo schoon. We hebben de Remungse Gijs in de Oranjerie. Waar het podium van Ome Jan wordt de nostalgie de boventoon voert. En de provinciale uitstraling van de statie voor statie. En weer hij is iets van, ja, er is iets tussenin. Dus we hebben gezegd van, ja, wat willen we dan? En ja, we huurden van veel mensen van een kleiner podium. Dat is leuk. Dus we hebben een podium neergezet, een klein bootpodium. En we gaan ons richten op Remungse artiesten en op aanstormend talent. Dat is dan belangrijk om te doen. Komen ook alleen maar lui uit Remung binnen door? Want ja, wint hij dat allemaal bij dat station huren als ze dadelijk toch ook 15.000 maanden staan? Hè? Nee, zeker niet. Dus we programmeren voor de Remungse vastelovens en vanuit de Remungse vastelovend. Maar het is natuurlijk voor iedereen toegankelijk. En het is gewoon een open en een vrij toegankbaar festivalletje. Dus Sven, mag ze ook dan vertellen waar het is? Of is dat een clandestine, geheime locatie ergens achter de deur? Vertel ze daar maar even, wacht maar even. We gaan even bingoen. Toch heb je de luidjes erbij? Pak ze even de bier, we gaan even lekker bingoen. Ik zeg je de roffel, kan je met de been op de neer gaan een beetje zo. Weet je de roffel, ja? Hier met die leuk, met die steven, even de roffel. We gaan voor een sjaal en een tuut nonnenvotten. Wij willen die super gaan winnen. Dat vragen we altijd. Ja, dat is veel. Daar gaan we. Het nummer is geworden 972. 972. Wie heeft dat gewonnen? Wij. Ja, kom maar, prijs halen. Hartstikke leuk. Kijk de sjaal zo, hoppatee. Lekker warm, kan ze de kant niet omdoen. 3 kusjes, ja. 3 kusjes. Ja, de nonnenvot, oh, ik kijk of het klopt. Oh, dat klopt niet, maar dat is toch goed. Jawel, dat klopt wel. Ja, dan ben ik benieuwd. En of Patrick Roger nou ook moet komen. Was misschien oh ja, maar hij is ook toch talent, dacht ik. Patrick Roger mag er geen talent mee nemen. De loopt al zo lang met. Sven, dan moet ze de locatie nog verklappen, hè? Ja, nou, dat gewoon bij deze, maar dat is al bekend hier. Maar dat is het Kloosterlandplein. Dat is bij de theater, hè? Ja, steenworp afstand van het stationsplein natuurlijk. Ja, dus allebei goed te combineren en hopen elkaar te versterken dit jaar. Ja. En jong talent, wie moet ik dan de verhoudingen zien? Is het 50-50 met het oude garde of alleen maar jong? Wie zit het? Nou, het is talent, hè. En talent kan jong zien, maar talent kan nog oud zien. En op het moment dat zich 50 is... Ik huur de oud-prins hoe het hele middels enthousiast weer achter me. Op het moment dat zich te vasteloven een warm hart toedraagt en de begint snaten dan en de wil ze op een boetepodium, nou neem contact met ons op en wie weet volgend jaar is er weer een plekje. Hey, de has jong talent bijdig, hè? Zou we eens kijken of die langs van de vuren willen komen? Nou, we hebben nog 2 acts wat we moeten aankondigen. Ja. En een van die acts heb ik vanavond bij me. En dat is Van Alle Schet uit Neel. En die gewoon vanavond veel optreden. Zijn die al op de bühne dan, de dames van Van Alle Schet? Ja, daar komen ze aan hier. Haha. Hier is leuk met de glitter aan. Jong talent. Jongens, dus die terug. Terug is vuur aan. We kunnen beginnen. Laat maar komen. Daar stond weer op
Oh, kom eens even hier, kom eens even hier. Dat vind ik zo leuk. Sorry hè. Gewoon even. Hier nog 1 keer met die trompet. Kom, doe dat ding omhoog hier in de mini-microfoon. 1, 2, 3. Ta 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 ta. Allee, 1, 2, 3. Ja! Ja, ze zijn dus op het Remungs muziekspektakel, dus hier op Vasteloven Samstig. 4 grond met deze boot richting de Brandbeer Boetegewone bootenzitting. Vindt allemaal plaats in Venlo. Daar maken ze zich op voor de Vastelovend. Dat is de vraag, de hoezaars gaat dat vieren of moet dat lu repareren? Oh. Kom met die nerven, we kunnen meteen even kijken bij dich. Ja, is goed. Kom even op de bank zitten. Zo Maud, wie is het er met? Ja, ik heb met de Vastelovend echt veel last van mijn keel. En muug en ja. Ja. En moesten we nog het doen in het Vasteloven? Moesten we nog het zingen of zo? Ja, of, natuurlijk. 4 dagen op stap, hè. 4? Oh, ja. Dat is wel erg veel. Ik vroeg gewoon maar 3 dagen, hè. Ja, maar ja, we plekken er al zoveel mogelijk aan, natuurlijk. Ja. Begint Vrijdagavond al? Ja, zeker. Oké. Ja. Laten we even kijken de keer van dich. Ja, ik zie het al. Ja, dat is een beetje overbelast al, hè, zeker. Ja. Nou, ik ga geen 4 dagen meer. Dat deed ik vroeger wel, ja. Oh, wat had je nou dan? Ik ga nu de zaterdag begin ik dan, hè. Hier is een de Blauwe Zaterdag. Geweldig evenement. Ja. Vroeger gewoon naar de boetezitting. Dat wordt het wat voor dan midmaakte. Maar dat is tegenwoordig zo druk geworden. Dat doe ik nog wat minder. En de Blauwe Zaterdag is meer van mensen van mijn leeftijd. Ja. En dat is de oude liedjes dan. En dan kunnen we ook mitzingen. Dan wordt ook met stemmen gebroken. Maar dat gaat meestal niet meer zo hel als vroeger. Hè. Het moet gewoon nog werken. Nou, ik heb geweldige collega's hier. Ik ben hier in Blierig gekomen, vroeger in Venlo dan. En toen hadden we hier al een carnavalsdienstregeling. Toen ik überhaupt begon als dokter, 30 jaar geleden. Dus met carnaval sowieso al vrij. Dat wordt een groot pre voor hier te komen. En nu is het zo dat het zo druk is met carnaval, dat ze, met Vastelovend dan, dat ze de post niet meer open hebben. En de praktijken zelf open moeten zijn. En mijn collega's weten wie ik ben. Die zagen van, ik zeg nou de maandag moet ik minstens vrij hebben, dan kom ik misschien dinsdag wel met werken. Maar die zeggen, Twan, kom gewoon zeg maar. Als je dan weer fit bent, dan is het prima. Duizend sterren bovenaan, toch ben ik de heren van. Lach nog boven, laatste stralen van geluk. En heb je nog tips voor iemand hoe je merkt 4 dagen op stap gaat? Ja, van tevoren goed uitslapen. Gezond eten, dat is ook belangrijk. Hè? En en voor de rest, vieren en niet te veel van het nat. Hè? Ja. De beertjes en de wientjes, daar moesten we toch een beetje met uitkijken. Als het te veel is, dan hebben ze de volgende morgen er last van. En dan weer de draad op te pakken, dat is soms lastig. Hè? Als je gewoon zich even goed uitslapen als het kind doen, hè, en niet te druk 's avonds dan, hè, en de rest van de week even genieten van de rust en dan op de alcohol ook een beetje laten staan en dan kun je weer een beetje op het ritme weer. Hè. Ja. En als het volgende weekend dan is hem hopelijk weer wat uitrusten en dan is de draai weer gevonden. Zo heb ik het meestal gedaan. Hè. Nou Maud, volgens mij kun je vast wel voor dich goed doorgaan. Hè. Ik denk het ook. Op 10 naar bed nu de komende dag en dan daag ik er goed tegenaan. Hè. Ja, en dan wens ik ook een hele fijne Vastelovend. Ja, hey, het allerbeste. Kom maar op. Jij ook. Da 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 ja ja ja. Negelstudio. Negelstudio voor vrouwlie. Wie paddenstoel springen ze uit de grond, die negelstudio voor vrouwlie. Maar voor manslu, daar heb jij aan gedacht. Ik wel. Kijk wat ik heb. Nee. Welke zal het zien? Welke kleur wil ik hebben zeker? Ja, liever nee. En de kleur? Ja. Ik weet niet of ik dit moet doen. Doe maar goed. Voorzichtig.
Dank je. Ja, Ank Evers uit Herkenbos hoorde dat onze Einzelganger van vanochtend deed met aan de Einzelganger optocht in Gijster op 31 maart hoofdvassen. Kent zich nog inschrijven via l1.nl. Vergond de buun gans vrijmaken. En het sunt oud-prinsen, dus de buitenmars moet nog even komen. Ze moeten zich nog gans gaan opstellen. Maar hij zit de heel de oud-prinsen. Misschien komt het zo leuk om mee te komen, hè? En het liedje heet Kapotmakerie. Daar komt we. Daar is kapotmakerie, kapotmakerie. De bietleg en de kruiwagen, maar ik ben toch zo gering. Maar er is kapotmakerie, kapotmakerie. Ik hoef geen stukje vlaai, ik wil de ganse bekkerie. Vlugge veren, vast een lopen, spelers, 3 dagen op een ring. Alle buren zijn gelukkig nog en blijkt nog niet voor wie. En er is kapotmakerie, kapotmakerie. Het is niet gans verstandig, maar ik blief nog even zien. Ze kijkt die kapano, die steekt op de miljard. Zeg, moet net zo snel doen, wat is dat toch miljard? Dat geeft in een tempo, het ganse repertoire. Als die zo rap en truit de brieven, ben ik de sigaar. Als die zo rap en truit de brieven, ben ik de sigaar. Dat is kapotmakerie, kapotmakerie. De bietleg en de kruiwagen, maar ik ben er zo gering. Dat is kapotmakerie, kapotmakerie. Ik hoef geen stukje vlaai, ik wil de ganse bekkerie. Vlugge veren, vaste lopen, spelers, 3 dagen op een ring. Alle wielen zijn gelukkig nog en wij nog niet voor wie. En dat is kapotmakerie, kapotmakerie. Er is niet gans verstandig, maar ik blief nog even zien. Ze kijkt mich de prins nog, en geen goed zien de bal. Doe niets van de mens nog, wie hield jij het nog vol? Hij maakt korte metten met gans het protocol. Zolang ik hem nog volgen kan, betaal ik er de tol. Zolang ik hem nog volgen kan, betaal ik er de tol. Dat is kapotmakerie, kapotmakerie. De bietleg en de kruiwagen, maar ik ben er zo gering. Dat is kapotmakerie, kapotmakerie. Ik hoef geen stukje vlaai, ik wil de ganse bekkerie. Vlugge veren, vaste lopen, spelers, 3 dagen op een ring. Alle wielen zijn gelukkig nog en blijkt nog niet voor wie. En dat is kapotmakerie, kapotmakerie. Het is niet gans verstandig, maar ik blief nog even zien. Het is kapotmakerie, kapotmakerie. De bietleg en de kruiwagen, maar ik ben er zo gering. Het is kapotmakerie, kapotmakerie. Het is niet gans verstandig, maar ik blief nog even zien. Van al deze hoge heren die je piramide knie. Kom morgen niet te werken, want gelukkig heb ik vrij. Ja, niet alleen de oud-prinsen kennen het laten, ook de aard-adjudant. Ik probeer het op Sierremungs goed te spreken. Het aard-adjudantensyndicaat is hij, voltallig. En die hand en meun, dat is Hans Strauss. Dag Hans, goedenavond. Goedenavond. En ook Jos Rulkes is erbij van de aard-adjudant. Ja, goedenavond. Hans, even in het kort, de meun. Wat deed de meun? De meun is de, ik zou nu kunnen zeggen, de populairste aard-adjudant, maar dat is niet waar. Dat is niet waar. De meun is degene die het oudste boeier heeft. Dus het langst geleden adjudant is geweest. Het is eigenlijk een soort dorpsoudste. Nou, ik wil niet Remun vergelijken met een dorp. Dus Excuus. dat mogen ze niet zeggen. Jongeman. Sorry heer. Ik gooi gauw naar Jos, hè. Ik gooi gauw naar Jos. Jos, voorziet hij een vaandel achter ons met allerlei namen. Wie zijn dat? Zijn dat de meunen? Dat zijn allemaal adjudanten die ons helaas ontvallen zijn, maar verblieven als syndicaat altijd op volle sterkte. Dan mogen er wel eens een paar vertrekken en liever hadden we ze bij ons.
Maar als ze er niet meer zijn, die trekken met ons. Ze waren ieder jaar achter op de vaandel. Bijgeschreven, veer nemen die met door de stad als syndicaat. Die vergeten veer nooit en verblijven op volle sterkte. Ieder jaar komen er ook voor 3 bij, minimaal. Mochten er minder bij zijn, dan hebben we een slecht jaar. Maar zeg maar 3 man, dat is goed. En over het algemeen hebben we er per jaar verleren we er misschien 1. Soms hebben ze een beetje pech, maar normaal gesproken kunnen ze als syndicaat. Een syndicaat gaat nooit verloren. Ik ga nog even naar de Meun. Heel kort, het hoogtepunt van de Vastelovend voor de aard-adjudanten. Dinsdag. Dinsdag? Of is dinsdag. Want? Dan gaan we bakkers verzoeken. Dan hebben we onze kroegentocht in Remun. En dan hebben we receptie. Waarom, dat weet ik eigenlijk al niet. Maar die hebben ze me gaan gedaan. Dat ga je niet doen. Maar dinsdag is de dag, als ze zich verveelt komend weekend. Kom dinsdag naar Remun, naar de Roerkade. En met zo'n weer, Rio en de Roer. Zo is het, de aard-adjudanten. Nog een keer een groot applaus voor Rezi Koumans. Uit Haarlem, maar vooral uit Remun, hè? Ja, zeker. Gewoon een langere Remuners in Haarlem. Sorry Rezi, sorry. Want in Remun is het te doen. Een vaste loving is woon je schoon. Een hongerijn met 1000 vrienden. Vaste loving in Remun. Hoppa! Het is geschreven, hè? Ja, met Curine, hè? Ja, met Curine. Maastricht het net zijn Friedhof, best een aardig plein. Heerle het Ikea en in Weerten stopt de trein. Het Twendo het de Primark, Sittard het Sint-Joep. Maar zonder een munje Limburg eine optocht zonder snoep. Want in Remun is het te dood. En vaste loving is wonderschoon. Een hongerij met al mijn vriend. Vaste loving in Remun. Hoppa! En wat krijgen we nu? De peel. Oh, de peel. Verschrikkelijk. Want als de peel in brand stijgt, heugt het best oké. Het Heuvellandje is ook wel leuk, maar voor een dag of 2. Het Mergelandje is super voor een fietsenrennersrun. Maar het allerschoonste stukje Limburg is Remun. Want in Remun is het te doen. Vaste loving is wonderschoon. Een hongerij met al mijn vrienden. Vaste loving in Remun. De statie op het Zwartboekplein, de kade met zijn steinenbrug. Waar ze zich ook ophelt. Remun, dat is geluk. Remun, dat is geluk. Want in Remun is het te doen. Vaste loving is wonderschoon. Een hongerij met al mijn vrienden. Vaste loving in Remun. Het is een hongerij met al mijn vrienden. Ja. Vaste loving in Remun. Even lekker kusjes zijn met Rezi. Heerlijk, Dankjewel Rezi. inderdaad. Hij zou voor eens even gaan kijken naar een schön en verseerd Vastelovenscafé. Want wat hebben we vandaag allemaal in de aanbieding? We gaan volgen waarheen. De Peerdenstal in Mechelen. En met Vastelovend had ik gewoon bad, is het ook soms wel een beetje de Vergenstaal. Maar wel schitterend versierd. In de race dus voor het schön verseerde Vastelovenscafé van Limburg. Als je nou zelf een leuk café of komt wel eens een leuk café om 1, 2, 3 of 11 pilsjes te drinken. Geef hem even deur op L11 op Facebook. Zou ik even van de hoogheid vragen, want hij zit in de horeca. Waaraan voldeed een groot verseerd Vastelovendcafé? Verzorgen nog input voor de jury. Duister, rood, geel, groen en heel veel verlichting. Discoverlichting. Ja, dat vind ik wel een goed beetje fouten. Ja, een beetje fouten. Hij hult van fouten Vastelovenscafé, de hoogheid. Oké, jongens. Bart, had ze nog een vriendje, jong? Nu boemal met ons een beutje. Vastelovend vieren op de Maas. Vandaag in... Wat nu? Weet je nog? Dansen, vieren, zing, vertellen, zwieren, spring op de B. Hey, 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 hey. Van Eesden tot de boekerij. Hoe is de boot? Hey! Ben je toch gek van, hè? Maar de kapitein ergens neerzetten waar echt net naar boven komen, hè? Maar goed. Het is allemaal hel werken, het is allemaal hel werken.
Kapitein Rob. Ja, jong. Is het vandaag de dag voor het leedje of gewoon voor dat later een keer doen? Nee, later. Dat kon we later doen. Bist nog vertrouwen aan het tanken? Ja, ik moet eerst even kijken welk pleetje of leedje. Dat is... We moeten even kijken. Hey, daar is de Bart dan ook bij, zie je, hè? Zeker. Ook dat. Mario, wacht. Mario. Nog één keer op Simon Streeks, dat klinkt zo fijn. Mario. Ja, dat zei ze dit. Mario. Oh, dankjewel. Jongens, sloppen samen op de boot of is het... Nee. We gaan straks allemaal naar huis. Zo. Ik heb een gezin. Hij met een gezin, dus we gaan allemaal netjes naar huis. Maar ja, morgen zien we in? Ja, laat maar zien. In Brach. Gewoon morgen dus nog Maasbrach. Straks lekker slopen. Vaarwel. Schöne avond nog. En bis morgen. Trusten.